Ze beziekje de moed erin te houden. Het team van Dijkstra Mode in Veenwouden. Eind verleden jaar vierde de kledingwinkel haar 50-jarig jubileum in deze nuivere coronatijd. Eigenaar Kees Dijkstra had together met zijn vrouw en 8 personeelsleden voor de knop omzet, doet corona tasloeg. We zijn al aardig sterk al op social media. Op Instagram, Facebook benaderen we de mensen, we mailen ze. En toen waren we druk bezig al met een webshop, beetje leads. Maar toen we in maart tegen moesten, toen hebben we dat natuurlijk volle groter ompakt. Dan kunnen we lang onze collectie helaas nog net op webshop krijgen, maar een groot gedeelte staat er al op en steeds meer. En vooral in deze tijd, nou we dicht binnen, hebben we alle tijd om de cliënt hier te passen, zien te letten. Theo, we hebben een bestellingje binnengekregen. Ja. Via de webshop. Deze jongen die wil graag een zwiddere trui hebben, maat hem. Hij had precies de trui al besteld, die erop staat het nummer. Ja. Maar doe er maar, want ik ga even telefonisch contact met hem houden, doe er even 2 extra truikens bij als worst. Of trui even in de maat hem, dan kan je er thuis even passen. En dan zien we wel welke het wordt. Een webshop wie voor Dijkstra Mode volslijn nee. Maar ze staan er gewoon weten de meesten de bestelknop aardig te vinden. Je nooit dacht dat het sabot oppakt worden zo. Dat maakt het dus enthousiast en daar krijgen we energie van. Maar als juist in verhouding dat we hier was winnen, of hoe druk dat het dan hier, dan staat het natuurlijk net in verhouding. Maar het is gewoon het is gewoon prachtig mooi dat de mensen dan toch nog de positiviteit brengen is als het dan het tasje er brengt. Nou bedankt, wat blieft er dan? En dan die letter helft daarop. Is het goed of net goed, dat zien we dan wel. Maar dan merk je dat de mensen dat echt goed waarderen. Dijkstra Mode, goeiemorgen Nienke. Ja, die had je schon op een webshop. Ja, dat klopt. We hadden een nieuwe collectie hebben we er al op staan. Zal ik eens even van je zien? Meesken kunnen ze vanuit huis dochs gewoon bestellen. In de winkel worden de kleding bij elkaar zocht. In Veenwouden en omkreten wordt het pakketje vergees onder de door bezwargen. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Nou, Hoi. gaat dat tasjes? Ja, hartstikke mooi. En dan maakt weer een passen. Nou, dan jij het al even. Nou, doe het eventjes. Ja? Ik heb ze maar naar binnen. Goed zo. En wij gaan even passen. Nou, succes allemaal. Hey, super bedankt. Jo, hoi. Wij drinnen, nou eigenlijk is elke jongen wel even bij Dijkstra Mode del. En dan gaan ze wel eens wat nice op de paspappers te staan. Nou, soms zit er wat moois bij, soms net. Want ja, we kunnen ze weer nergens heen nou, wat een keepje. Nou, dan doen wij een telefoontje en dan komen ze het bij de del brengen. En hoe vind je dat? Dat ze del komen? Ja, helemaal super is dat. Ja. Dus ja, dan brengen ze het even del en dan kiest het even passen. Wat net past, kunnen we weer om. Of ze brengen een orenmaat. Nee, dat is helemaal fantastisch. Van nou is deze tijdelijke oplossing goed te dwaan. Maar nevens Dijkstra en zijn team giet er niet boppen een echte besiete aan de winkel. Ja, hartstikke mooi kleding, maar daarnaast is het praatje en het adviseren net zo belangrijk. Ja, en dat missen we ontzettend. En wij adviseren over de telefoon. En de meesten adviseren we via Facebook, laten we wat zien en dan bellen ze gelukkig en dan kunnen we wat zeggen. Maar ja, nee, we hopen dat we heel gauw aan ze weer even kennen.